De tirade tussen Patricia Etnel, parlementariër, en Melvin Bouva, dat zien we steeds vormen nemen in het parlement van over en weer beschuldigingen. We spraken hierover met Bouva over de beschuldigingen van parlementariër Etnel aan zijn adres. Dat gehaal en getrek van u en uw collega parlementariër, mevrouw Etnel, in het parlement en dingen die ze naar u toeslingert, heer Bouva. Houdt dat de kwaliteit van de discussies hier in het parlement hoog? Ja, nee, zeker niet. Zeker niet. Zeker houdt het de kwaliteit van de discussies niet hoog. Maar ja, ieder zijn stijl. Alles maar zit als een invasie. Ik ben het er absoluut niet eens mee. Daarom heb ik ook gezegd, Lugo, als ik je hier antwoord moet geven, dan komen we op een niveau waar we niet willen zijn natuurlijk. En dat is nog mooi, die visie voor instituut, de Nationale Assemblée. Maar ja, wat zal het zijn? Wie mij lief heeft, kasteert mij, zegt men. Dus misschien is het een beetje liefde, want ook Jogi was met me bezig die dag. Kijk, niet iedereen kan het hebben dat je op een bepaalde manier opkomt voor jouw mening, voor jouw standpunt. Niet iedereen kan het hebben dat je op bepaalde punten die zij hebben gezegd of gedaan kritisch bent. En juist omdat de man verwerkt dat, dan kun je allerlei uitspattingen als deze krijgen, emotionele uitspattingen. Maar dan moet je rustig zijn, je moet rustig blijven. Dat heb ik geleerd. Ik heb op verschillende niveaus als parlementariër of als vertegenwoordiger mijn werk gedaan. En overal zie ik dat het belangrijker is om rust te houden. Te beseffen dat je een voorbeeldfunctie en een voorbeeldrol hebt. Als het niet de ene keer is dat die mevrouw tekeer gaat, hier is zelf verweten voor Atibron en voor Viswave, andere keer billenbak maken in DNA. Gisteren was het of eergisteren was het karate schoppen. Dat is haar manier en haar stijl, zij zal dat zelf moeten weten. Maar aan mij, kwaliteit, dat kom je niet. Dat kom je absoluut niet, omdat ik altijd, en dat is nou de bron van het kwaad geweest. Wat mevrouw Etnel heeft, en is niet dat ik nu praat, het is daar gezegd. Mevrouw Etnel, zoals ik dat heeft gebracht, heeft voor de verkiezing een heleboel tamtam gemaakt over kwestie over naschoolse opvang. En dat ik moet komen weten, antwoord moet komen geven. Bijna beschuldig me voor dat hij van waar 190 miljoen is. En ik kom zakelijk nu met de klep terug. Want ze hebben een jaar gezeten. Ik zeg, dit is de klap. Jullie hebben gesproken over naschoolse opvang. Beschuldigen, betrekken. Onder andere mijzelf en ook mevrouw Ansadi onder andere erbij. Zonder enige onderbouwing van zaken. Dus ik zei, van luister dan. Je hebt het toen geschreeuwd. Nu ben je in de positie om het op te lossen. Nu ben je in de positie om antwoord te hebben. Nu ben je in de positie, want jouw minister is minister van Onderwijs, minister van het beheer van jouw partij. Dus eigenlijk, minus apart, overigens gaat het niet over 190. Dus je hebt de klok horen luiden. Het gaat over iets van 120 miljoen dat nog verantwoord moet worden. Nu moet ik jou vragen, waar is die 190 miljoen? Toch? Want je kan wel vooraf zo'n grote mond zetten en beschuldigen. En nu wanneer ik je vraag, ik heb je de ruimte langer dan een jaar gegeven, dan mag ik je vragen, wat is de stand van zaken van het onderzoek? En waar is die, wat jij noemt, 190 miljoen? En als dat de zakelijke vraag is die je boos maakt, en die je uit je vel laat springen op een manier waar iedereen van opkijkt en de voorzitter van het parlement zelf moeite heeft gehad om dat jou te corrigeren, dan is de vraag aan het eind van wat we hebben gezien in DNA. Wanneer we hebben gezien wat de vraag is geweest, hoe de reactie is geweest, wat er is gezegd, is de som makkelijk gemaakt waar de schande en de schaamte zou moeten liggen. In elk geval niet bij mij. We hebben de heer Jogi ook hiermee geconfronteerd over de uitlatingen welke hij onlangs heeft gedaan richting u in het parlement. En de heer Jogi die zegt in het interview, waar was Bouva, waar was Permisser en Adien de afgelopen 10 jaren, deze 3 mensen die er nu zoveel tamtam maken? Weet je, ik vind die vraag grappig. Waarom? Overigens, dat is ook een deel van de beantwoording van de vraag in een eerder interview waar we net naar verwezen. Het is vrij simpel. Wanneer we hier in de Nationale Assemblée zitten, hebben we een gedeelte verantwoordelijkheid. Dat betekent, if een samenleving geeft een uitspraak en op basis van die uitspraak is er een coalitie gevormd, want
Die samenleving heeft niet gekozen voor VHP of niet gekozen voor de ABOP en niet gekozen voor de NPS om te zeggen regeren. De enige keer dat de samenleving een uitspraak heeft gedaan, volmacht, ga regeren, is in 2015, nu ongeveer 5 jaar geleden, 26 zetels voor de NDP. Maar de samenleving de uitspraak gedaan. Tak je vorm in coalitie. Sommige mensen zeggen geforceerd huwelijk. Trouwens, we zien allerlei escapades nu al. En je hebt een coalitie gevormd en die coalitie geeft hier ondersteuning aan een regering. Dan is dat een politiek feit. Punt. Wanneer nu daartegenover andere leden zijn die niet tot de coalitie behoren, hebben ze een rol om die coalitie te controleren en die regering te controleren. Dat is de rol. Elke parlementariër heeft een individuele rol. Maar er is ook vanuit het collectief als parlement, maar ook als fracties, is er een collectieve politieke verantwoordelijkheid. En een verantwoordelijkheid dat merk je dat de afgelopen 10 jaar. Meneer Parmeser, meneer Adien, meneer Bouva, mevrouw Catino en wie je nog zou kunnen noemen in de race, mevrouw Simons, in de coalitie zaten. Met een regeringsverantwoordelijkheid. In die zin dat de regering haar eigen verantwoordelijkheid heeft. En vanuit het parlement wij de rol hebben om de regering ook kritisch te volgen en begeleiden. Dat hebben we ook gedaan. Wanneer mij wordt gevraagd, maar boven ik heb je de afgelopen 5 jaar niet zo scherp gehoord zoals ik je nu hoor. Dat hoor ik veel mensen zeggen. Kijk wat er nu gebeurt met mijn collega Sharman. Hij is vicevoorzitter van DNA. De functie wil op een oneigenlijke manier. Daar heb ik veel moeite mee gehad. Want los maar, sap me pijn. Op een oneigenlijke manier beperkt die functie jou om deel te nemen aan het debat. Want als je A zegt, kun je geen invulling meer geven aan jouw rol als vicevoorzitter. Want dan heb je zogenaamd meegedaan aan het debat en dan kan jouw rol als voorzitter van de vergadering niet meer worden vervuld met weer een vertraging voor de voortzetting van de vergadering, want de voorzitter zou moeten overdragen, etc. Dus dat heb ik moeten meemaken. Waar solis me moet verkrassen, maar ik kan niet praten, want ik voorzitter tegen me van hoe zit je, Melvin, hoe zit je tegen 1 uur? Ben je ready? Want dan ga ik overdragen, ik ga naar de minister of ik ga naar de president. Ja, dat is een realiteit die elke vicevoorzitter hier zal meemaken. En dat is ook wat ik heb meegemaakt. Nu ben ik geen vicevoorzitter meer. Nu ben ik parlementariër en ik ben parlementariër in de fractie die niet behoort en geen mede-regeerverantwoordelijkheid draagt. Dat betekent dat mijn rol en mijn verantwoordelijkheid om controle uit te oefenen op wat de regering doet dubbel zoveel is als aan de andere zijde. Want wanneer je in de coalitie is, laat me een realiteit daarbij vervullen, heb je meer vergaderen dan alleen maar hier in de zaal. Je vergadert hier, je vergadert daar en dan kijk je naar het paleis, je vergadert daar op het kabinet, je vergadert bij een minister, toch, op zijn kantoor. Waardoor de betrokkenheid op, zeker als je binnen de top van de fractie bent, waardoor de betrokkenheid op een andere manier is en je hier ook als coalitieparlementariër andere informatie hebt, meer toegang hebt, meer ruimte hebt om anderszins je werk te doen. Wij hebben hier het forum in DNM. Niemand moet er moeite mee hebben. If u opodja, mi stel me vraag, moet die minister antwoord geven. If mi opodja, mi bouw mi zaken op, mi actiepresident. Wat is de verantwoording van wat ik nu heb gedaan bijvoorbeeld bij sociale zaken? Van de pakketten, de sociale pakketten die zijn gekocht. Waar is die openbare aanbesteding? Wat hebben de pakketten gekocht? Hoe komt het dat er verschil is tussen wat wordt gefactureerd en wat wordt geleverd van ruim 400 SRD op bijna 80.000 pakketten? Wat is het verschil daarbij? Moet meneer Joggi het niet erg vinden? De president moet me antwoord komen geven. Als hij het al heeft gehoord op zijn kabinet, is zijn zaak. Ik moet hier het antwoord krijgen. En dan moet ook die voorzitter van de Nationale Assemblée ook geen poging wagen om die minister te beschermen. Want als je kijkt naar de rol van het parlement, en ik zei het ook zo en ik zal het ook hier zeggen. De rol van het parlement is duidelijk. Wetten maken, de regering controleren, op de uitvoering van het beleid en het volk vertegenwoordigen. 3 voornaamste taken. En de kracht van de Nationale Assemblée, dan neem ik uit PSD, coalitie of oppositie, maar de kracht van het parlement, die het parlement uitstraalt, en daar hebben we individueel als collectief een verantwoordelijkheid, zal bepalend zijn hoe de regering omgaat met het belang van het volk van Suriname. En het volk, nou tak naar NDP of NPS of ABOP of VAP, volk voeseren. En daar moeten we toch wel
met een zekere zwaarwichtigheid mee omgaan. Dus je gaat me vaker horen, kritisch horen, opbouwend, constructief. Want ik begrijp en besef dat we in een crisis zijn. En dat alle hoofden, alle schouders nodig zijn om het werk te helpen dragen. Je gaat me ook niet betrappen in allerlei persoonlijke dingen en zo, fit, dat soort rommel. Dat ga je me niet horen doen. Ik lach alleen maar, ik lach die mensen uit die dat doen. Trouwens, als je kijkt naar de Facebook discussies over de vertoningen hier, schamen veel mensen zich voor het werk, voor de wijze waarop we hier parlementaire politiek voeren. En omdat de mensen... Een land in crisis, heer Bouva. Absoluut, vooral een land in crisis. En omdat veel mensen zich schamen. En ik wil bijna een bericht hier voorlezen van bijna een politiek neutrale die heel goed gestemd was. Vanwege mijn reactie op de tirade die we hier hebben gehad. Ik heb volwassen gereageerd. En ik hoop dat anderen dat ook gewoon rustig doen. Je moet de NDP-fractie volgen. Sinds het begin hebben we een lijn uitgezet om zakelijk, inhoudelijk een aantal dingen te brengen. Kritisch en natuurlijk onder die een theekransje of onder die een dansschool. Soms zijn er politieke spellen en steekspellen, maar het moet in een zekere balans zijn. Maar volg de lijn van de NDP. Inhoudelijk, constructief, kritisch. Volg het. Maar volg ook de reactie daarop. Van voornamelijk de VHP-fractie. Heel persoonlijk, heel afvallend, heel beledigend. Althans in een poging, want je moet goed zijn en sterk zijn om dat zo beledigend te maken. Maar heel persoonlijk. En dat betrapt hoe men serieus wil omgaan met de verantwoordelijkheid die er hier is. Maar wij gaan ook in de tweede ronde zo door. En ook in de rest van de debatten zullen we dat voortzetten. En deze jonge volksvertegenwoordiger met genoeg ervaring, nationaal en internationaal, je gaat me niet verleiden om op het laag niveau te komen.